De Oertocht volgen we de veertjensten van het Ameloon en Schiermonnikoog. We volgen hier de oertocht van 80 oldtimers. En toen zei hij, vindt u dat nou niet gek? Ik wil alleen mijn testament veranderen, want ik ben niet meer met de vriendin die ik vroeger had. Nou, ik hoop dat hij zo meteen wel aangaat. Ja. Daar staat hij. Hij staat hier achter de Chans. Attentie alstublieft. We hebben een defect aan de autobrug. Eén keer in de 4-4 komen er meer dan 80 oldtimers naar het Ameloon. En deze oldtimers moeten ook oerzet worden vanzelfs. Tjeerd Nobel organiseert dit al jaren. Hij is slim ziek en het is daarom waarschijnlijk de laatste keer dat hij dit organiseert. Waarom is hij er ooit mee begonnen? Omdat ik zelf de hobby had van oude auto's. Ja, en dat is zo gegroeid. Van kwaad tot erger. Nou wou ik tot 78 auto's gaan en we hebben nu 98 auto's. En ik moest toch 54 in keeps weigeren, want ja, dat zie je met die boot, hè. En dan maken we een rondje eiland. Ja, rijden we toch 80 kilometer op het eiland zonder dezelfde weg te nemen. Dat is ook bijzonder. We pakken wel eens een fietspad mee. Ja. Mijn vriend die staat 2 auto's verderop. En die zei, god, ga een keertje mee. En dat was puur vanwege Tjeerd Nobel. Ze zijn allemaal bang dat het een beetje zijn laatste keer is. Nou, en toen was de gedachte van, wij doen ook mee. Hiervoor had ik een Jaguar XK 140. En dat was een auto waar ik heel graag en heel veel mee reed. Maar eigenlijk nooit op rallies. En sinds ik deze auto heb, rijden we ook rallies. En ik vind het hartstikke leuk om te doen. Dus alleen maar ontspanning. Ik ben nou net gepensioneerd, dus ik heb tijd genoeg. Ik was notaris. Notaris? Ja. Prachtig vak. Ik heb ooit een overdracht gedaan voor een meneer die kwam uit Dordrecht. En hij was een uurtje te vroeg bij mij op kantoor. En toen zei hij, vindt u dat nou niet gek? Ik wil alleen mijn testament veranderen, want ik ben niet meer met de vriendin die ik vroeger had. En ik heb nog een dochter en daar is de relatie weer heel goed mee. Ik had die vriendin tot enig erfgenaam benoemd. En ik wil eigenlijk dat mijn dochter nu alles erft. Wij dragen het huis over. Die man die rijdt naar zijn nieuwe huis, doet de klep van zijn auto open. En krijgt daar ter plekke een hartstilstand en overlijdt. En wij hadden in die tussentijd dat testament voor die meneer herroepen. Dus die dochter die was weer gewoon, zoals het hoort, enig erfgenaam. Dat is een actie waar ik nog altijd trots op ben en dat ik zeg, goed gedaan Baaltje. Ongelooflijk. Ja. Ja, dat staat me dus bij. Ja, dat kan ik me voorstellen. En dat is 20 jaar geleden. Als oldtimerbezitter ontwikkelt al gauw een poetsverslaving. Maar daar had Reindert Bier geen last van. Ik ben niet zo van poetsen. Nee, dat is duidelijk. Hoe komt dat? Nou, het origineel houden, dat is mijn hobby, zeg maar. Natuurlijk, zo'n auto is op te knappen. Kost een hoop geld, dat wordt hij dan ook wel waard. Maar je moet het ook weer netjes zien te houden. En ik heb zoiets van, het moet juist zo origineel mogelijk blijven. Dan kun je precies laten zien hoe het er echt vroeger aan toe ging, zeg maar. En dit is Patrice uit Blijswijk. Haar oldtimer is van de morgen versopen. Hallo Patrice. Ben Herman. Hallo. Hallo Herman. Nou Patrice, vertel. Hij wou niet aan, dat heb ik gehoord. Nee, we hadden de auto op de open trailer staan. Ja. En helemaal vanuit Blijswijk hierheen, dat was iets te veel. Dus alles was nat. Oh ja. Je kan geen dingetje vinden wat niet nat was. Alles was echt helemaal nat. Maar de jongens van de Ford Garage hebben gelukkig aan de praat gekregen. Maar hier moest ik hem weer uitzetten. Toen ging je niet meer aan. Nou, ik hoop dat hij zo meteen wel aangaat. Daar staat hij. Hij staat hier achter de Chans. Yeah, hij doet het! Yeah, hij doet het! Ik zat helemaal in spanning. Ik denk, hij zal het toch wel doen. Het is stik gelukkig dat hij het doet. Mooi.
We zijn een beetje laat, dus ja, snel mogelijk alles erop en dan weg. Ja, ging allemaal goed. En een paar extra meegenomen, dus iedereen tevreden. Want de ruimte over. Ja, ze zijn wat kleiner hè, dan gewoon een auto. U dacht van ik blijf maar even lekker zitten in de auto. Ja, want we waren moe van het wachten. Ja. Ik denk, ik ga mijn dutje doen. Als er niemand meer ziet, dan kan ik mijn ogen dicht doen. De oldtimers had 3 kwartier stilstaan. Maar ja, starten ze nou wel dan? Ja, zie je wel, dat was ik al lang vangen. Dit is een feest. Ja. Alle machines van voor 1940 door het, alleen de nieuwe autobregen net. Rijkswaterstaat had hem correct pleert met al je hagelnije elektronica. Maar nu wilde net naar beneden. Attentie alstublieft. We hebben een defect aan de autobrug. Hierdoor kan de bagagewagen ook niet verboord. Dus de mensen die bagage in een bagagewagen hebben, moment geduld, AUB. 100.000 sensors. Als het één lampje stuk is, doet niks meer. Als het lampje kapot is, doet hij niks. Zommetje kapot is, doet hij niks meer. Ik hoop niet dat we het allemaal op film krijgen. Dat hoop ik niet. Nee, niet alles wat ik zeg. Nee. Het is zo'n de introductie van de nieuwe bregen al problemen met de gevoelige elektronica. Het bedrijf dat de bregen online had op het Ameloon is te vier voort. Daarom wordt er nou een lokaal installateur bellen op het Ameloon. Maar ja, die kan wel kilometers verderop zitten. We zijn al haast 3 kwartier verder en de bregen wil nog net naar beneden. Het wordt nog zo lang dat ik het tweede skip de haven al inkomt. Met passagiers. Krijgt dus de oldtimers, kan die er dan echt net aan. U bent er wel relaxed onder? Sorry? U bent er wel relaxed onder? Ja, ik bedoel, maar je kan er toch niks aan doen. Ik bedoel, ik kan me er ook niet druk over maken. Nee, ik bedoel, het komt zoals het komt. En dat is het mooiste. Gewoon het zonnetje is erbij. Dat is vanmorgen wel anders hoor. Ja, toen regende het. Jongen, ik ben wat doorweekt man. Ja, dat zou best zijn. Echt wel? Ja, toen niet. Waar komt u nu vandaan? Groningen. Groningen? Ja. Ah, ja, dat... Dus een klein stukje, maar als je dan volop regen hebt, dan is alles grijs en nat. Ben je aan de beurt, ja? Ja, dan ben je echt aan de beurt hoor. In het verleden hadden we dus zelf, konden we de brug van stroom voorzien vanaf het schip. Nou, dat is er ook niet meer ingebouwd, mag weer niet. Je kan hem ook niet overbruggen op een of andere manier. Dus allemaal veiligheid, veiligheid. En nu is hij dus helemaal stroomloos. Ze weten niet waardoor. Nu moet de brug eerst helemaal in de bovenste stand voordat hij gereset kan worden. En kijken wat de storing dan eventueel is. Nou, dit is gewoon een onwerkbare situatie zo. En dit is al van de oplevering af. Voor hoe lang is dat dan? Nou, hij is van het voorjaar eigenlijk afgenomen door het Rijk, volgens bestek. Maar ja, de storingen die zitten er eigenlijk al van het begin aan in. En als we de brug van Holwert zien, die is van 85. Nou, die werkt eigenlijk probleemloos. Storingen heb je altijd wel eens, maar niet zo frequent als dit. En dit is gewoon, ja, je kan niet spreken van dagelijks, maar toch wel wekelijks. Je biedt zwier of? Het is hartstikke zwaar. Ja. Nou, dan ben je mijn helm. Ja, weet je wel. Ja. Ja, de eerste moet toch van het eiland weer op het eiland, toch? Ja. Ja. Komende Waasdje in de oertocht varen we mij met kapitein Willem Groenewold op de veertjenst van het Ameloon. De voorspelling voorziet erg leeg wetter.
Haast een garage op vertraging. We rinnen in de oorzaken aan. En we zoeken mij een morfoloog die het advies houdt aan Rijkswettersteert wat een mogelijke oplossing wezen kan. Hier zou dan die bochtafsnijding komen? Ja, klopt. Ja. Als je naar die groene ton kijkt,